Zo right, Mario. Ik kan zien iets vlaaien. Kan als je maar liever schuis op doen en kan toeschieten. At least. Oké. Bedankt man, bedankt. Dank je Marie. Dank je man. Dank je man. Zijn mijn afdeling gekomen? Nee, praat eens bij jij. Hij is job, zij. Hij is job, zij gazi. Je geloof me nou, je geloof me nou. Mario maakt aan niet. Een result zien meneer. Nee, je geloof me niet zus. Als was mijn maat daar kan je slaan maar naar bol. Ja, wijsela baby wijsela. Dat was mijn baby daar. Je zo kennis met Mario. Nee, maar relax je man, moet hem skip man. Want spijt. Ja, goed laat 3 in. Laat die man kan klas nachts liggen. Ik denk net la balance bra. 3 at least. 3 bra. Loop je het la voor. Volle vrede met dit bra. Dank je man. Ja, kom maar. Aku iya kadang sih kan gitu. Lihat sila kawai nafsi. Jauh game die man. No baby, wat is het nou? Baby? Baby, wacht maar aan, met jou. Je doet naar elkaar dit dan. En je weet, je is goed, je weet, je kan winnen. Wat gaan aan met jou? Ze gaan nu bestaan. Kom eens gaan uit de apart. Nee, baby, jij blijft verskoning zet. Oor en oor diezelfde story. Baby, praat saam met mij. Alsjeblieft, baby, wat gaan aan met jou? Ze gaan niet bestaan man. Nee man, dit blijft diezelfde story. Oor en oor. Huis in die sitkamer, toe doen jy dieselfde ding. Ek mag jy in jou raak, ek weet nie wat fout is nie. As ek in jou raak, dan wil jy nou aangaan. Jy wil 'n groot ding daarvan, maar wat gaan aan saam met jou? Ek wens ek kon jy sê. Maar dit is so maklik man. Nie eens jy kan my help nie. Ek het nog genoeg gehad, Mario. Ek kan nie meer nie. Ek het jou na hierdie plek toe gebring, maar kyk wat doen jy aan my. Jy verneder my voor my vriende. Je stapt sommer zo onder me uit. Wat moet ik nog doen? Ik kan redelijk niet meer. He. Ik kan niet. Ik ga maar opgeven. Ik voel ons deze bezigheid gaan niet uitwerken. Dat was nog niet te klug. Nee, los me aan. Ik is nou wel terug van jou. Lisa. Water. Ik zie je nog een pillen gedronken. Kom niet. Drink nog een beetje water. Leef ik je terug. Ze zei je aan ons zo in die bed. Paat ons gelos net zo ver. Maar zolang ik hier zal alles oké wees, ik beloof je. Ik zal zeker maar dingen worden rijk. Dingen zal beter worden. Maak je zak wachten, maak je zak vinden. Leila. Dingen zal beter worden op het arts. Ik beloof je. Mario, ik wil het hier wezen. Ik leven kan leven. Ik wil het hier wezen. Ik kan gelukkig wezen. Leila, ik doe het niet omdat het moet. Ik
net omdat ik wil en omdat ik lief voor jou is. Het is mijn zuster. Ik ga altijd iets voor jou. Altijd. Maak je zak wat.